Dit zijn beelden uit het eind van de jaren 50. Fons van Wissen speelde 9 seizoenen in het rood-wit van PSV. Hier Van Wissen, stevast met nummer 4 in balbezit. En in het seizoen 1962-1963 werd PSV voor het eerst sinds de invoering van het professionele voetbal landskampioen. Met spelers als Pierre Kerkhofs, Miel Pijs, Toon Brusselers, Gerard Hoene, Lambert Maassen, Peter Kemper, Piet Giese, Jan Lauwers en Fons van Wissen. Hier weer Van Wissen, scorend. Uit de tijd dat er alleen nog maar zwart-wit beelden waren. Spelers in het donker gehuld op een wit veld. En Fons van Wissen roept nog steeds zijn komst naar PSV. PSV, mijn man, dat is de dag dat ik bij PSV kwam. Is dat de mooiste dag uit uw carrière? Ja, nee, de mooiste dag heb je dan het kampioenschap in 1963. Op 9 juni wonnen we van Ajax met 5-2. Daar kunt u nog steeds van genieten? Ja. Maar nou nog steeds. Fons van Wissen speelde tussen 1958 en 1967 232 wedstrijden voor PSV en maakte 25 doelpunten. Ook speelde hij 30 keer in Oranje. Fons van Wissen werd 82 jaar.